Hallo, mijn naam is Hugo Nijg. Ik wil graag iets vertellen over de optie CircoView in het CircoVision 4 pakket. De optie CircoView kan gebruikt worden om een overzicht te maken van uw bedrijf. Bijvoorbeeld in de vorm van een plattegrond. Dan wel een andere manier van bedienen. Het creëren van een eigen dashboard, zo gezegd. Hoe ziet dat eruit in CircoVision 4? Wanneer we in CircoVision het pakket openen, dan vinden we hier onderin de groepkeuzeset de optie CircoView terug. Met het aanklikken van de optie CircoView, dubbelklikken, komen we hier in het navigatievenster een aantal voorbeelden tegen. Ik wil u een aantal van die voorbeelden laten zien. Het CircoView pakket kan gebruikt worden om meer inzicht te geven in een bepaald proces. Wanneer we hier bijvoorbeeld naar een bufferregeling kijken, dan geeft dit wel meer inzicht als wanneer we de bufferregeling hier op het beeldscherm hebben staan. Hier op het beeldscherm vinden we alle metingen terug van het buffer, van de eerste CQ tweede ketel. Daarentegen, wanneer we dat in een plaatje vangen, dan kan dat net wat meer inzicht geven in hoe die bufferinstallatie ook daadwerkelijk functioneert. Dus in dat opzicht heeft CircoView de kracht dat het dingen kan verduidelijken. Een ander voorbeeld van zo'n plaatje is een plaatje hoe de alarminstellingen staan. Niet vanuit één afdeling, maar vanuit meerdere afdelingen is in één keer inzichtelijk hoe de alarmen staan ingesteld. Maar is het hier vandaan ook mogelijk om direct die betreffende instellingen aan te passen wanneer dit nodig is op deze manier. Je kan ook een combinatie maken van metingen en instellingen, zoals we dat hier bijvoorbeeld op een plaatje voor kasafdelingen terugvinden. Van kas 1 tot en met 6 is niet alleen terug te vinden wat de temperatuurmetingen, de temperatuurinstellingen zijn, maar is ook terug te vinden hoe de raaminstellingen, de meest belangrijke raaminstellingen zijn terug te vinden. Die kan ik hier vandaan aanklikken en ook direct daar een aanpassing op maken, zoals dat hier is terug te vinden. Ook grafisch is het hier vandaan allemaal in te stellen. Dus dan hoeven we niet specifiek voor naar de daarbij behorende instelpagina. Dat kan ook op deze manier in één overzicht gevangen worden. Niet alleen voor kassen, maar ook voor cellen is dit op deze manier samen te stellen. Het aanpassen van zo'n plaatje gaat vrij gemakkelijk. Met een rechtermuisklik kunnen we het plaatje, de tabel in het plaatje aanpassen. Wanneer we dit plaatje willen aanpassen voor een zesde cel, dan is eenvoudig dit venster groot te maken. We kunnen dit venstertje selecteren en ernaast plakken. En hierbij aanpassen kunnen we aangeven dat het niet cel 5 maar cel 6 betreft. Hangen vervolgens ook alle objecten in dit containertje aan de zesde cel en op deze manier hebben we nu een andere waardes in beeld, ook andere instellingen in beeld van cel 6 en niet van cel 5. Dus dat gaat vrij eenvoudig. Zet hem nog even netjes terug, slaan hem op en hebben we op deze manier inzicht in cel 6 en kunnen hier vandaan ook de instellingen voor cel 6 veranderen. Heeft u nog meer vragen over CircoView? Laat het mij weten, ik help u graag verder.